We hebben afgesproken dat die salariskortingen nu kunnen worden losgelaten, omdat de landen geen liquiditeitssteun meer nodig hebben. Omdat ook op alle landen de wetnormering topinkomens ingevoerd is. Dat betekent dus dat de inkomens van overheidsbedrijven gelimiteerd zijn. En dat maakt dat er nu de mogelijkheid is om dat ook inderdaad daadwerkelijk los te laten. En ik hoop ook dat daar de mogelijkheid voor komt, want met name natuurlijk voor mensen met wat lagere inkomens, medewerkers van de overheid, weet ik dat het moeilijke tijden zijn. De inflatie tikt natuurlijk ook heel groot door op de landen. Dus wat ons betreft nu de mogelijkheid om dit los te laten. Was het eigenlijk nog wel nodig, want het was al afgebouwd. Dus was die goedkeuring van de Rijksministerraad nog nodig? Het was alleen voor de medewerkers, maar nog niet ook voor de politici. En nu is het voor iedereen afgebouwd en de condities zijn ingevuld. Dus ik ben heel blij daarmee. Allebei bon. De agendapunten waren behandeld. Op de heer, op je akkoord. Dus allebei bon. Maar het is allebei assim sempre. Sim, não, tá bom. Tá gostando com muita queira com o conselho nós tudo eens gedaan. Ja, allebei bon. Het is klaar, né? Dus met hoop contente bij ambtenaren, pois é um sacrifício grande com a hasi, para solidarismo, para o povo. Pessoal, nós passamos tempo hopi facioso, hopi malo, e me publicava que o que seita actor, a roupa tá bem bom. Dank je bom trabalho que o governo está fazendo, junto com os parlamentares, né? Dus me quero que seja algo positivo. Dus zij met hoop contente op também.